Boeken, tijdschriften, scriptjes en films. Alle jaar met homoseksualiteit als onderwerp. De collectie van meer dan 100.000 titels stie eerst in het Anna Blamanhuis en het Vliet in Ljouwert. Maar dit was zowel financieel als organisatorisch net meer vol te houden. De verhuizing is echt van grote symbolische waarde. Het feit dat we hier al zitten natuurlijk, dat was vroeger denk ik niet mogelijk. Want toen zaten we eigenlijk in achterafsteegjes en dergelijke. Nu zitten we toch wel midden in het centrum aan de Willemmerdijk in de bibliotheek. Anna Blamans schreef in 1941 haar eerste boek, Vrouw en Vriend. Haar tweede boek, Eenzaam Avontuur, zorgde voor een soort opschoor omdat er homoerotische stikken in zitten. In 1956 kregen zij de PC Hoofdprijs voor haar volslijne werk. In de bibliotheek is op verskate plakken goed van de schreeuwster te zien. Het nieuwe plakje in de stad liet het ook voortendaallijks zijn uitwerking te hebben. Het wordt wel drukker. Ja, absoluut. Vooral met studenten, want de scholen zijn ook weer begonnen. En van de week alweer 2 vragen gehad over acceptatie en de tolerantie en dergelijke mee. Dus men krijgt kennelijk van school toch allerlei vragen. Met vragen dat ze werkstukken moeten maken en dergelijke. Die stappen hier nu makkelijker naar binnen.